Het gedicht is een citaat van Flaubert. Hij schreef dat ooit aan een zekere prinses Mathilde. Haat is een deugd, lieve prinses. Met steeds die klamme hand vanuit de jeugd, in boos besef dat al reeds is geschreven, schrijf ik een vers dat voor geen meter deugt en doodt de tijd, desnoods met overleven. Geen hond, maar uw hond die zich nog verheugt bij het gelach en alcoholisch beven. Het beestje kwispelt zelfs uit pure vreugd. Wat weet zo'n hond ook van het grote streven? De liefde bij het beest gaat door de maag, zoals de walging van hartgronde gaten, mijn kop en lijf doordezend met de vraag waar het de mens om gaat in al zijn praten en waar mijn biertje blijft en zulk geklaag, want onderwijl ben ik in alle staten. De maand jou. Je bent een bezitterige, jaloerse en dominante vrouw. Verslavend, onuitstaanbaar bovendien, die zowel haar echtgenoot als haar minnaar geheel en al voor zichzelf wenst. Dat laatste is volkomen legitiem. De wens van een vrouw is immers de wil van God. Maar er hangt een prijskaartje aan, en wel dat je het lijden voor mij draaglijk maakt. Dat doe je niet. Ik kom tekort. Ik ga dood aan die ene middag in de maand jou.